Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die koete om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Goedemorgen fans in Limburg, hey, zien we weer met de kinderkroom. Ja, en Luc heel langsweg, die kennen we nog van vorige week. Ik vond ze zo gezellig. Ja. Cool. Hey, en dichtbis? Eva de Weide. Kampioen van? Limburg. Ja, van het veldeke. Vertel eens, wie was dat? Superleuk om in de finale te staan. Ja, wauw, cool, hé. Ja, want hij heeft een fantastisch gedicht en dat heet het Treuzelvutje. Laat eens even kijken in de beker. Wauw, supermooi. Ja, maar nu moet ik wel eerlijk zeggen dat een zusteren, dat daar heel veel treuzelvutjes rondrennen. Kijk maar zo die van de Janse Baggerband. Maar nu gaan we even kijken naar mijn meester Toon Tomaat. En die heeft weer een ontzettend interessante les. Zo, en hier is weer jullie leraar Toon Tomaat. En vandaag ga ik het met jullie hebben over groente. En we beginnen met sla. Sla is een bladgroente die tegenwoordig ook veel rauw gegeten wordt. In de Romeinse tijd werd sla nog gekookt. Bah! Er zijn verschillende typen sla zoals kropsla en ijsbergsla. De andijvie. Andijvie is een eenjarig bladgewas die veel vitamine A, C en mineralen bevatten. Andijvie is het hele jaar verkrijgbaar. In Nederland wordt maar liefst 700 hectare andijvie geteeld. Andijvie is voor de meeste kinderen bekend als stahampot. De asperge. Asperges zijn wit of groene scheuten aan de wortels van de aspergepalant. In Limburg wordt veel asperges geteeld in de maanden mei en juni. De ui. Wisten jullie dat een ui niet alleen een groente is, maar ook een smaakmaker? Een ui is een bolgewas en overleeft de winter. Uien worden in Nederland geteeld en zijn in vele soorten te verkrijgen. Zo heb je de rode ui, de zilverui, de bosui en nog veel meer soorten. Toevallig heeft mijn moeder gisteren nog uiensoep gekookt. Oeps, sorry. Meneer Toon, was dat een poepie? Jippe, hou je fatsoen. De paprika. Enig idee hoe de paprika zijn kleur krijgt? Want je hebt 4 soorten. Groen, rood, geel en oranje. Dit heeft te maken met de rijptijd van de paprika. De paprika wordt veel in Limburgse kassen verbouwd. De tomaat. De tomaat is een populaire vrucht en komt uit Zuid-Amerika. Ja, wij in Nederland verbouwen verschillende soorten tomaten. Tomaten kunnen genuttigd worden als rauwe of gekookte groenten. Maar je kunt het ook drinken en verwerken tot saus of sap. Meneer Toon, ik heb al eens gelezen dat als je veel tomaten eet, dat je haren net zo rood worden als die van jou. Nee, Jippe. Tomaten hebben echt geen invloed op de kleur van je haar. De prei. 4100 jaar geleden werd de eerste prei verbouwd en werd door de Egyptische piramidebouwers, Grieken en Romeinen gegeten. Prei wordt ook vaak in de soep gedaan en soms verwerkt als rauwe groente en verwerkt in salades. De komkommer. De komkommer werd al 3000 jaar geleden gekweekt. De komkommer wordt met name in Nederland en België rauw gegeten en veel in de vorm van een salade klaargemaakt. En ik besluit deze les met de rabarber. De rabarber bestaat al meer dan 5000 jaar en deze lekkernij werd in het begin alleen als een geneesmiddel gegeten. Rabarber is erg gezond omdat hij veel ijzer en vitamine bevat. Hé, meneer Toon, daar klopt helemaal niks van. Ik dacht dat rabarber fruit was. Nee, Jippe, dit hoort bij de
groente en niet bij het fruit. Tot zover deze les. De volgende keer meer. Zeg kleine mevrouw, ik heb een vraagje aan dich. Weet dich wem de koningin van de groente is? Ik heb geen idee. Dich wel? Misschien Maxima? Vind ik best een goeie. Ja. Weet dich het zelf al, Paulien? Ja, natuurlijk, Jippe. De koningin van de groente is natuurlijk de asperge. En de koning is natuurlijk Willem-Alexander. Ja, en 5 kinderen, die willen het meer over asperge weten en die willen ook asperge gaan steken. En toen hebben ze hem ook nog zelf opgegeten. Goed zelf maar eens even kijken. Ik ben Hanna en ik ben 9 jaar. Ik ben Romee en ben 6 jaar. Ik ben Jet en ik ben 9 jaar. Ik ben Anouk en ik ben 10 jaar. En ik ben Louise en ik ben 12 jaar. Wij willen vandaag van alles te weten komen over asperges. Want er staan altijd zo'n bordjes langs de weg. Wat is asperge nou eigenlijk? Precies. Dat gaan we vandaag te weten komen. Goedemiddag dames, ik had jullie al verwacht. Welkom op het aspergebedrijf Tivosa in Helden. Ik hoor dat jullie wat vragen hebben over asperges. Nou, en op dit bedrijf daar kun je van alles zien en te weten komen over een hele mooie, gezonde groente, namelijk de koningin der groenten. Wat is asperges eigenlijk? Asperges is een groente die onder de grond groeit. Ik zal het even laten zien. Dit zijn de witte asperges. Deze groeit onder de grond. En we hebben ook groene asperges en die groeit boven de grond. We zullen straks het hele proces doorlopen, zodat jullie heel veel kunnen zien en leren over hoe asperges geteeld, gestoken en geoogst en gesorteerd gaat worden. Wat is er eigenlijk zo bijzonder aan asperges? Asperges is een hele mooie en gezonde witte groente. En daarom noemen ze hem de koningin der groenten. Maar dan zullen we eerst eens laten zien waar het allemaal begint. En het begint namelijk op het veld. En het veld, daar worden de asperges geoogst. Oké? Nou, zet het kistje weg en daar gaan we. Kom maar mee. Waar zijn we nu? We zijn hier op een heel mooi groot aspergeveld gekomen. En hier gaan we zo meteen eens kijken hoe dat asperges geoogst worden. Nou, asperges oogsten is heel veel werk. En dat zullen we dadelijk eens gaan proberen, zien jullie zelf. Dus ik heb een mes voor jullie meegenomen. En dan zal ik jullie laten zien hoe dat gaat. En dan mogen jullie zelf ook asperges oogsten. Hoe moet het nou, asperges steken? Je maakt eerst een gaatje, je zoekt de asperge op. Je maakt een gaatje, helemaal tot beneden. En dan zie je waar de asperge naartoe gaat. En dan doe je het mes naar beneden. En dan snij je hem af. Hier zit er nog eentje. En daarna maak je het gaatje weer dicht. Waarom ligt eigenlijk de plastic over de aspergebedden? Nou, de plastic die heeft eigenlijk 2 functies. En dat wil zeggen dat we zien 2 kleuren op de plastic. Dat is zwart en wit. En de zwarte kant van de plastic die zorgt ervoor dat de warmte, dus van de zon, dat die wordt opgenomen in het aspergebed en dat die wordt vastgehouden. Dus als het te warm wordt, dan draaien we de folie naar wit. En dan wordt de temperatuur in het aspergebed niet te heet. Want anders dan wordt die asperge minder van kwaliteit. Waarom zijn de bedden zo hoog? Dat is heel gemakkelijk met oogsten. Dus hoef je niet zo diep te bukken, maar voor jullie is dat heel gemakkelijk. Maar asperges horen eigenlijk te groeien in de grond. En als de grond helemaal vlak is, dan is dat heel moeilijk oogsten. Want asperges moeten een bepaalde lengte hebben. En dan moet je een heel diep gat maken. En nou zie je dus dat je de zand alleen maar een beetje aan de kant hoeft te schuiven. En dan kun je hem heel gemakkelijk doorsteken.
Deze asperges zijn al klaar, dus dat wil zeggen dat de asperge al gestoken is. En daarna gaat de plastic eraf en dan laten we de asperge doorgroeien. Waarom laten jullie de asperge nu doorgroeien? Nou, asperge, alle planten hebben eigenlijk licht nodig. En dat noemen ze met een heel moeilijk woord fotosynthese. Dus dat wil zeggen, de plant die zet het zonlicht om in energie voor het volgende seizoen. Dus daarom moet hij nou door gaan groeien. Dan gaat hij energie verzamelen. En dat slaat hij op in zijn worteltjes. En dan volgend jaar dan komen daar weer nieuwe stengels. En dan kunnen we weer nieuwe asperges oogsten. Nou, we hebben bijna 1 kilo bij elkaar. Jullie hebben heel goed jullie best gedaan. En nou gaan we eens kijken hoe we die asperges moeten gaan sorteren. En dat doen we in de sorteerhal. Zo, nu zijn we weer in de loods aangekomen. Jullie hebben net heel hard gewerkt. Goed zo, dames, jullie allemaal. Maar nu gaan we ze sorteren. En dan zetten we jullie weer aan het werk. En voordat we jullie aan het werk gaan zetten, moeten we eerst zorgen dat er allemaal netjes erop komen te liggen. Dus dat we een haarnetje opdoen. De handen hebben we net gewassen, dus dat noemen we hygiëne. Dus dat de asperges niet nog een keer verontreinigd, vies worden. Deze machine sorteert op kleur en op dikte en op lengte. Eventueel holle asperges, dus blauwe asperges. En die vallen hier allemaal één voor één in een bakje. Ik had nog een vraagje. Ja, zeg het maar. Waarom moeten de asperges gesorteerd worden? Nou, we hebben gezien dat er in het veld hele dikke asperges waren, hele dunne asperges, hele kromme, mooie asperges. Dus die willen we niet allemaal in één kistje doen. Die willen we netjes allemaal één voor één apart houden. Oké. Zo, nu hebben we dus gezien hoe de asperges groeien, geoogst worden, gesorteerd worden. En hier zien we in de hal allerlei verschillende soorten sorteringen. Dus dit was het hele proces van de asperges. En nou heb ik, omdat jullie zo hard gewerkt hebben, allemaal een zakje asperges gemaakt. En dan kunnen jullie thuis lekker proberen en proeven hoe de asperges doen smaken. Nou, super bedankt dat jullie hier waren en dat jullie zoveel interesse getoond hebben in dit super gezonde en mooie product. Dank jullie wel. Ja. Oh, we hebben asperges meegekregen. Oh, wat lekker. Dan mogen jullie hem zelf klaarmaken. Oké. Dit is het einde en ik hoop dat jullie het net zo leuk vonden als wij. En jij? Ik vond het erg leuk en ik heb er veel van geleerd. Ik vond het heel interessant. Ik vond de asperges heel lekker. Ik ook. Doei! Hey, wat zeg eigenlijk al wat ze later was vuur, hè? Ik denk juffrouw. Ja, wieso denkt ze dat? Omdat mijn juffrouw, die vind je heel erg lief. En dat liet me heel leuk om te zien. Nou, dit is volgens mij ook een hele lieve juf. En Deg, wat zijn die hobby's? Voetballen en lezen. Uiteraard voetballen, dat weten we nog van vorige week. Maar helaas, pindakaas, zien we weer aan het einde van de uitzending gekomen. Jammer, hè? Ja. Ha, maar we gaan weer aftellen, daar gaan we. 1, 2, 3. De kinderkroon is voor dich. Kom op, Paulien, we gaan gauw naar de keuken, want daar staat de sperretjes klaar. We hebben ook sperretjes metgebracht. Zo lekker smullen.